Het lijkt wel of ik al gewoon al 6 weken onderweg ben. Zo'n gevoel heb ik eigenlijk. Dag na dag, de dagen zijn lang en verlopen toch moeizaam ook, zeg maar. Het terrein is heel zwaar geweest dit jaar. Dat geef ik alle deelnemers toe. En dan toch gewoon met z'n tweeën aan de finish weten te komen. Ja, dan mag je gewoon wel even een applausje hebben, hoor. Heel veel werk gestopt in deze burg, heel veel ontwikkelingswerk. Hoe groot is dan de voldoening dat je er staat? Ja, die is enorm groot. Het potentieel is gewoon echt aanwezig. We hebben nu bewezen dat we gewoon kunnen finishen. Het volgende stap is ook te bewijzen dat er ook gewoon een goed topresultaat in kan zitten, zeg maar top 25. Want de buggy is snel zat. Gewoon weer een aantal details nog gaan verbeteren, maar daar gaan we later pas over praten. We gaan nu eens feest vieren. Champagne kan open, de vuurpijlen kennen de lucht in. En we zijn er even mee klaar voor een paar dagen. Ja, hoeveel dagen heb je nodig om weer de oude te worden? Nou, nee, dat gaat vrij snel, moet ik zeggen. Ik denk dat we weer een weekje verder zijn, dan zijn we wel weer waar we zijn moeten. Alleen, ja, we hebben gewoon even twee hele slechte dagen gehad in de Dakar. Waardoor we ook gewoon even door moesten, niet konden slapen, door. Ja, en dat sloopt je op dat moment wel heel erg. Maar ja, hoe dan ook, de adrenaline stijgt weer op het moment dat je de proef weer ingaat. En je gaat er gewoon weer voor. Kijk eens om je heen, al die mensen, dat doe je toch voor, hè? Dat is het gewoon. Dat is gewoon Lima op en top gewoon. Dat is het!